krijg je in één keer een partijtje marechaussee om te worden. Maar ze houden je niet aan. Dus je hebt geen idee wat er aan de hand is. Ze blijven om je heen rijden. Dan denk je, nou, ik heb wat verkeerd of doe wat verkeerd. Dus dan gaan naast je rijden. Dan denk je, wat de fuck is dit nou weer? En dan zie je in één keer waarom. Maar het is wel vaag, want je wordt gewoon afgeremd en je weet niet waarom. Je ziet verder niks. Maar ja, dan denk je, wat heb ik gedaan? Niks. Maar als je houdt je normaal niet aan. Deden ze ook niet. Hup, dan gaan ze voor je. Dan denk je, nou, oké, ik moet eraf. Nee, ik moet er niet af. Dan denk je, wat de fuck is dit? En dan in één keer nog eentje erbij. En dan komt er in één keer een jeepje. En dan denk je, hé. En dan komen er 2 vrachtwagens aan. En dan heeft je zoiets van, oké. Daar zit dus iets in wat dus, ja, of heel gevaarlijk is, of heel kostbaar is. Want het waren er 2. Komt er nog eentje bij. Daarachter rijdt weer een dikke jeep. Daarachter keek ik in de spiegel dus. Kijk, er komt er nog weer eentje aan. En dan reden nog 2 motoren achter. Nog een jeep. En dan komt er nog een dikke Mercedes bij met een zwaailampje erop. Dus het was wel, ja, iets kostbaars of iets. Maar explosiever was het niet, want er zaten nog geen gevarenborden op. Dus vaag.